professor Simons verwacht, dat valt tegen. Want professor Simons heeft een onverwachte, maar heel interessante benoeming gekregen in Ottawa. En die vertrekt dus die laatste cursus nu al over aan mij, tegen aangenaam. U moet wel weten, dat is voor mij geen zeer interessante opdracht. Zo, bij wijze van spreken van gisteravond. Kom op weer de studie uit. Voilà. Ik heb dus heel snel de cursus moeten samenstellen, fundamentele wijsbegeven. Dat is op zich niet moeilijk, maar als ik me niet vergis, had professor Simons wel een tekst of handboek gegeven. Dat blijft. Hoezo? U zei? Schitterend. Ik zal hem vragen dat hij dat alsnog doet, want dan blijven dat ook een van de manieren op de cursusnotas. Wat er opzoeken vindt volgende uit? Bon, in ieder geval. Dus fundamentele wijsbegeerte zal een iets of wat andere wending nemen. De ja. Wij gaan inderdaad voldoen. Dus die cursusnotas, ik zal hem vragen dat hij die van mij heeft. Ik zal mij daar dan gaandeweg zo goed als kan in voegen, dat die notas niet compleet verdikt zijn. Maar het eerste stuk in ieder geval ga ik toch mijn eigen inzicht geven, anders om te doen eerste richting de les. Dus we starten vandaag met fundamentele wijsbegeerte, met façon, en tegen kerstmis doen we dat façon professor Simons. Akkoord? Er is, ja, omdat ik moet van iets vertrekken, dus ik ga u wel één titel opgeven van een boek, waarvan ik veronderstel, nee, waarvan ik verwacht dat ik die niet op een zo snel mogelijk aanschaf of ergens. En dat gaan we dan weer verder. De kindjes, ik hoop dat tegen het eind van de les heel zo binnen is. Titel en und das große genau postdialektische epistemotheologie zum Beispiel. Das war die Ratio. Tekstboek van een reizende ster aan het filosofisch firmament in Duitsland. Dat is nu een van mijn specialiteiten, dat is het postmoderne, postmetafysische, postdialectische denken. Hoofdzakelijk continentaal, ik heb er gezien in het Duitse uitval. Voilà. Oké, genoteerd. Beginnen we met de les? Goed. Fundamentele wijsbegeerte. Uiteraard begint dat met de meest fundamentele, de meest radicale vraag die een denker, een filosoof zich kan stellen, de vraag naar het zijn. De ontologie. Ontologie is de grondtrek, de gronddiscipline van de filosofie, de vraag naar het zijn. Dan alle andere vragen, alle meer gedetailleerde vragen, dat kunt je bij de wetenschappen betrekken. Alles wat betreft van wat betekent het om een beest te zijn, biologie, wat betekent planten zijn, biologie, wat betekent om een
voorwerp te zijn dat men zeker al fysica, wat betekent het om te kunnen ontploffen, chemie, wat betekent het om te zijn wat men is, of wat iets is, dat is veel. Een vraag naar het zijn. Er is een probleem, als men vraagt naar het zijn, als men dus het zijn als voorwerp, als object neemt van vraagstelling, dan zou dat zijn zelf een zijnde moeten kunnen zijn. Want je kunt alleen maar vragen datgene dat zelf een zijnde is. Maar wat als het zijn zelf een zijnde is? Is dat zijnde dan net zo goed als alle dingen zijn? Want anders moet dat zijnde gewoon zichzelf zijn. Maar wat als het zijn, nou, die lachen. Dat is het grote probleem. Heidegger is diegene, die heeft dat probleem voor het eerst aangekaart van wat moeten wij denken van het zijn, als blijkt dat tot nog toe iedereen het zijn altijd als een zijnde gedachte heeft. Dus met andere woorden, dat heel de werkelijkheid, de totaliteit van het zijn, dat dat alleen maar kan zijn doordat dat zijn als een zijnde tot die totaliteit zelf behoort. Maar waar haalt die totaliteit, waar het zijn als zijnde zelf toe behoort, waar haalt dat dan zijn legitimatie om die totaliteit te kunnen zijn? Dan moet daar toch iets buitenaf het zijn verlenen aan die totaliteit, waartoe dat zijn zelf behoort. Maar dat is dan traditioneel net dat zijn. Dus we zitten daarbij al van meet af aan bij de meest radicale filosofische vraagstelling. Dat gaat zich uiteraard nog ontwikkelen. Dit is nu heel abstract, maar dat gaat zich op een of andere manier implementeren. Ik gebruik graag een didactisch trucje. Dat je niet moogt extrapoleren, het blijft gewoon een louter didactisch trucje. Stel dat je het zijn, maar dan als zijn de grond noemt van alle andere zijnden, de grond van die totaliteit, dat dus aan die totaliteit, aan de grondslag, iets, een zijnde, zich bevindt, dat aan heel die totaliteit haar zijn, bestaan, betekenis enzovoort verleent, want dat is niet toevallig dat de dingen voor ons betekenis hebben, dat is geen toeval. Dan zouden we kunnen zeggen van, in de betekenis van de radicaliteit, want radix betekent letterlijk hoofd, dat aan de grondslag van die werkelijkheid, dat daar een wortel, het zijn zich bevindt. Stel u nu voor, didactisch trucje, niet meer dan dat, geen officiële filosofie. Stel u voor, een blik netjes en wortels. In dat blik zitten netjes en wortels, als een eenheid, als een culinaire eenheid, als een gerecht, etc. Maar er is een verschil. Want een hertje is geen worteltje en een worteltje is geen hertje. We zitten wel samen in dat blik als hertjes en wortels. Er zit één wortel in, zijn, als zijn, als ding, als groente tussen de groenten. En al de hertjes zijn dan de zijnde, alle verschillende, alle dingen, van alle zijnden in de werkelijkheid, allemaal. En tussen die hertjes zit één wortel, de grondslag. Datgene dat de erwtjes tot erwtjes maakt. Maar samen is het nog altijd erwtjes en wortels. Wat is dan het zijn van al die zijden? Is dat het blik? Nee, want dat blik zou dan de wereld zijn. In de Kantiaanse zin van het woord de wereld, de totaliteit der dingen, de totaliteit. De erwtjes en worteltjes. Dus, ja, dus de wereld, het wereldbegrip in de zin van de totaliteit van alle mogelijke zijn, dat is dan het blik. Maar wat is dan het zijn? Het zijn zou dan, bijvoorbeeld kunnen zeggen, dat is het feit, het gegeven, de gift, de gave, van allemaal samen in dat blik te zitten. Dat is het zijn. Hier stopt de analogie. Kijk, we hebben dus begonnen. Wat vind jij dan? Dat jij dat al was dan. Wat dan? Een vis. Ben je aan platform of zo? Wat? Ben je aan platform? Ja, ik vind het niet als ik kan het niet opzinnen dat Wat doe je niet? dat is niet. Wat vind je van? Ik vind het heel Wat is dat?